waren ze even ingeslopen. Oh, die kwam zeker op bezoek. En met die en het ander over rozen te weten te komen. Hier heb ik een prachtig boek. Waar alles over rozen is dat. Hoe ze gekweekt werden. Hoe ze toegepast werden in tuinen, perken en parken. Ja, de roos is de mooiste bloem die er is. Het is de koningin van de bloemen. Er zijn verschrikkelijk veel soorten, tientallen, wel 100 kleuren. Die rozen, het is wat, die rozen. Maar er moet van tevoren nog heel wat gebeuren. Voordat het zoiets is dat de roos blijft, is er heel wat werk verzaten. Dit werk gebeurt wel met machines, maar het meest toch wel met de hand. Eerst gaan ze het land bewerken, daarna moeten de sleuven getrokken worden, poten en zo van alles. Van de rozen is het eerste groot werk. Dit gebeurt eigenlijk stuk voor stuk en allemaal met de hand. Het typische van de rozencultuur is dat er ontzettend veel werk gewoon met de hand gedaan moet worden. Echt handwerk dus. Daarom ook dat er een enorme werkgelegenheid is in de rozenkwekerij. Na het poten van de rozen werden ze opgebouwd. Er wordt aan een laag grond tegen de stammen gebouwd. De roos wordt namelijk hoog gepot.
Enkele bedrijven in Lottem doen het poten machinaal, met de pootmachine. Voor zoiets het machinaal genoemd kan worden, want handwerk blijft het. Als de roezen kapot zien, is er nog erg werk aan de winkel. De roer stort daar nog lang niet in blij. Er moet nog eventueel gemis worden, er moet geschoffeld worden, tegen onkruid gespoten. Wanneer het nodig is, ze ook berekenen. Eigenlijk een hele goeie verzorging, zodat ze er zomers goed op staan. Dat je al aan het kijken ziet naar de afbeelding van het okuleren. Ja, zo noemen ze dat bij rozen. Het ziet er moeilijk uit. En dat is de feiten dan ook. Je ziet het vrij duidelijk. Er wordt in het scheut van de tame roes op de stam van de wilde roes gezaten. Ja, maar zo. Geen begrip wel dat wanneer je een kleine 10 miljoen rozen per jaar iedereen moet okuleren, dat dat een heleboel werk is. Bijna heel Lottem zoot dan ook in de zomer van 1980 weer op de rozenplaat om al dit secure werk te doen. Ik heb al verteld dat bij het okuleren een scheut van de tame roes op de stam van de wilde roes wordt gezaten. De wilde roezen worden gezaaid, schors te veuren en daarna uitgepot. Het okulatiehout wordt van de tame roezen gehaald die een jaar eerder geokuleerd zien en dus eigenlijk klaar zien. De roezenkweker gaat dan zogenaamd okulaasjes knippen. Er worden dan, als het even kan, zietek van de tame roezenstruik weggeknipt, worden dan de okulaasjes afgehaald weer. Deze okulaasjes zitten gewoon onder elk blaad van een tak. Die blaren weer eraf getrokken en de okulaasje wordt zichtbaar. Het oog noemen ze dat. Het oog werd dus op een wilde onderstam gezaten.
stond vorige week op 16. Hij is nu 14 plaatsen gestegen naar de tweede plaats. Volgende week zal hij binnenkomen in de enige echte. Love you more than I can say, zo heet het. Wij zijn nu bijna aan het einde gekomen van deze aflevering van de Nederlandse Tipparade met 12 nieuwe platen. Hoe die allemaal in de top 40 moeten komen is mij nog een raadsel. Maar dat zien we dan over een paar weken wel. U krijgt van ons nog de alarmschijf nummer 1 in de Nederlandse Tipparade. Dat is The Winner Takes It All van ABBA. Wat mij betreft, wat de Tipparade aangaat tot over 2 weken, want mag woensdag een weekje maar op vakantie. Zometeen Annette van Tricht met het Popjournaal en daarna Lex Harding met de enige echte top 40. Dag! En dit is de nieuwe alarmschijf. Het oog dus, wat erop gezet wordt, zijn oedruigen, als je er niks meer aan zou doen. Daarom wordt het toegebonden. Dit gebeurt met een elastiekje. Vergelijk het maar met een pleister op de wond en een vinger. Door het spul van weer en wind en door de grui van de oculaties springt het elastiekje kapot. De schoegebak dat na verloop van tijd kapot springt. Daarna is de oculatie aangegroeid. Het tam scheutje groeit nu verder op de wilde stam. To play. The winner takes it all. The loser standing small. Elke oculeerder, de man den die ogen erop zet, het zo zijn eigen minder. Deze minder meestal vakantiewerkers spannen de rozen op. Ofwel plat leggen, zodat de oculeerder er goed bij kan. Als het nodig is, werden de rozen nog een beetje uitgedapt, als de machine ze niet goed genoeg heeft uitgeblazen. Like I used to kiss you, does it feel the same when she calls your name? Somewhere deep inside, you must know I miss you, but what can I say? Rules must be obeyed. Ik heb hier een album met tientallen foto's van de Rozenfeesten. Deze feesten hebben voor het eerste keer plaatsgevonden in 1922. Het is begonnen als een muziekfestival, opgezet door de Harmonie en de Kwekers. De bedoeling was hiermee geld te verdienen voor beide belanghebbenden. De reclame te maken voor de roes en andere bloemen.
het voorjaar wordt de wilde roes, waar de ocellage op zit, afgeknipt. Dit gebeurt vlak boven de tame scheut. Nou kreeg de tame scheut alle kans om te groeien. Na het afknippen kreeg de roes weer dezelfde algehele verzorging. Schoefelen, spuiten, sproeien. Daarna werd een tame scheut gekort, zodat de roes zich vertakt. Ook het afdoen van het wild, het wegknippen van wilde tek, die kunnen blijven aangroeien, verlangt veel werk. Dit alles maakt mogelijk dat er in de zomermonden een prachtig eindproduct op de Lottumse velden staat te bloeien. Was een bijzonder schemeljaar om te ook leren. Regen en nog eens regen. Er is in 1980 zoveel water gevallen dat de Maas buiten de oevers kwam. En wel zoiets dat ze hoger stond dan ze normaal, zwinters uit. Er zijn geen mensen in Lottum die zich kunnen herinneren dat de Maas zomers zo hoog stond. Een uitzondering. Maar funest voor de roesnokkeleerders. Veel regen, laat begoosd met okkeleren. En veel kapotte okkelaties. Veel velden, de plaknummers dat, stonden gewoon onder water. Of onder stroom door de Maas. Het Maaswater steeg zo snel op een gegeven moment dat toen de okkeleerders om 12 uur 's middags naar huis gingen en ze om 1 uur terugkwamen, de plak onder stond. Altijd gebleven. Om het risico te spreiden, niet afhankelijk te zijn van de roers alleen en om het ganse jaar werk te hebben en om diverse andere redenen wordt het sortiment sterk uitgebreid. Kweken en stekken van reesters, coniferen en nummer op noem daardoor de laatste tientallen jaar een grote vleugel. Deze ontwikkeling is nog lang niet ten einde. Kwekers die vooruit denken en vooruit willen, zetten grote kassen en plegen containerteelt. We gaan een kijkje nemen in een van de grote keis die nog wel in Lottum gebouwd zijn.
nadat Roes een zomer gebluid heeft, werd ze verkocht. Ze heeft dan in totaliteit 2 jaar gestaan. Dan moet ik wel even zeggen dat de laatste jaren meer is gewerkt met 1-jarigen. De rozen werden daar machinaal uit de grond gehaald, losgebouwd. Daarna werden ze op verschillende manieren verhandeld. In feite op 2 manieren. Verkoop aan handelaren en het zelf verwerken. Dit laatste vindt steeds meer toepassing. De roes wordt dan ook in Lotte winkel klaargemaakt. Ze wordt gelabeld, ingepakt enzovoort. Daar vindt verzending plaats naar handelaren in groot winkelbedrijven over de hele wereld. Van Canada tot Japan en van de oersbloklanden tot Afrika. Met name in deze laatste ontwikkeling het winkelklaarmaken van de roes schuld nog een grote toekomst voor Lotem. Deze meneer en via de tussen- en groothandelaar, de opkopers, worden in 1980 meer dan 10 miljoen roes gekweekt en verhandeld. Ze vonden de weg naar de plantsoenen, huistuintjes, perken en parken. En blijft de koningin van de bloemen. De roes is en blijft het symbool van het leven, liefde, trouw zien aan elkaar. De roes maakt andersom Lotem. Daarom moeten we toch
ook alles aan doen om de roes en andere kwekerijproducten in de meer te houden. De reclame voor de roes is en blijft een zeer belangrijke zaak. Wezenszaak voor Lottem. Op dit moment is me via de gemeente Donde niet levend te blazen in roesefeesten in grotere vorm.